Hé, daar is hij. Oh. Hey. Hallo jongen. Goeiemorgen. Hey. Hallo. Hey. Kom eens. Hey. Hallo. Vroeger, toen ik echt nog heel iets watje weer, had ik een keer bij mij op schoot sliepen. Machine hollen. Maar dat ging ik nou net proberen. Want het is best wel gevaarlijk. Ja, het in één keer gaat staan. Dat is heel makkelijk. Hey. Why? Goed zo, braaf. Rijntje en Yveske. Dat kan die erin plakken. Wat ben je stond van? Zal hij wel een beurtje, hè? Ah, Maar ik die de voorpot vierde. het ken ook nog. Oh, lekker. Lekker salu. Hoppatee. Mathilde had het vaker dingen, dus ze weet precies hoe het met. Satisfying to watch. Lekker Sally. Ik vind het echt fijn. Ja. Niks goed. Valt me mooi op wie zat ze binnen. Ja. Skom is nog mooi wit. Ja. Net bruin. Zwart. Nou, dat.
En Bouke wasket het huis. En wij het hinder. Dit is leuk hè? Ja. Maar ik zal weer even actief mooi helpen. Dus doei! Ze is nou mooi wasken. De manen en de stut. En de vlechtingen. En ze mooi nou weer vriendinnetjes. Oh ja, vriendinnetjes. Ik ben alleen nog maar mijn dame. Ja. Hey. Hey. Willem. Wunder. Wimmy. Hey. En Yvonne. Hey. Hier zit een beetje een bult. Ik zal even villen. Aan de binnenkant. Er zit wat gas en het is wat ophoopt. In haar wang, zeg maar. Hier. Met even maar 2 handen. Hey Willem. Wunder. En Wimmy. Hey Wunder. Oh. Hey jongen. Best. Hoi. Wimmy. Hey. Wunder. Oh. Willem. Hi Yvonne. Hi. Hey Wunder. Oh.
dit is toch... Ik vind het zo leervallig, hè. Nee, net bieten. Alleen nog leer was ze net bieten. Ja, Wimmy? Willem? Ja, die van... Hé, nou is het vet. Nou is het vet. Sanne, Reina, Tekla, Vera en Tjerkje. En ik werd achtervolgd. Doei! Wow. Zo ziet het eruit. Nou, dat we het wasken hebben. En ik ga er een slappe vlecht in doen. En dat zal ik nou even opnieuw doen. Nou ga ik het even uitkampt. Het is lekker zacht. En skin. Heel goed idee van Mathilde. En klaar is het weer. En ik zal de stuk nog even uitkammen. Die hebben we wel wasken. Gewoon nog een beetje wierd. Hey. Dit doet ze omdat er ergens een meg zit. Maar waar? Die? Die.
Reintje. En Yveske. Bouke rent buiten met de honden. Dat jaren ze alle. Rijssie, Uniek en Coralle. En Sally en Reintje.